Het was kerstavond. En het was koud buiten. De ijzige wind joeg de sneeuw op. En de mensen die nog buiten waren haasten zich. Thuis brandde het vuur in de haard, was de tafel gedekt en de kaarsen aangestoken. Toch liep er ook nog een man alleen op straat, waar niemand op wachtte. Hij had geen thuis en geen familie. Zijn rug was krom gebogen en zo ging hij voort door de sneeuw en de kou, zonder te weten waar hij naartoe ging. Van achter de ramen keken de mensen naar hem, maar hij lette er niet op. Hij floot zachtjes voor zich heen en de dikke sneeuwvlokken bleven hangen in zijn baard. Toch was hij niet alleen. Er kwam een hondje achter hem aan. Waar kwam die nou ineens vandaan? En de hond had om zijn nek een halsband met een ster. En toen de oude man de hond zag, begonnen zijn ogen te stralen. Ben je verdwaald? Vroeg hij. Als dat zo is, dan kunnen we beter bij elkaar blijven. En onder de grote takken van een spar haalde de man een stuk brood uit zijn rugzak en brak het in tweeën. Hier, zei hij. Het is een mager maaltje voor een avond als deze, maar meer heb ik niet. En omdat het kerstavond was, vertelde de man het kerstverhaal dat hij als kind zo mooi had gevonden. Daarna floot hij nog wat. Ook de wind floot, steeds luider en luider. En het werd steeds kouder. Kom, zei de oude man. En hij zette de kraag van zijn oude winterjas op. Laten we gaan schuilen in die schuur daar. En toen ze er een poosje zaten, lekker warm in het stro, klonk er als uit het niets een stem. Schrik niet en luister. Ik ben geen hond. Ik ben een tovenaar. Wat? Jij? Een tovenaar? De oude man was verbaasd. En de tovenaar vertelde hem dat hij die avond zichzelf in een hond had veranderd, om zo degene die goed voor hem zou zijn te belonen. En als dank mag ik je liefste wens vervullen. Vertel me wat je wens is. Ik heb geen grote dingen nodig, zei de oude man. Ik hoef eigenlijk helemaal niets. Maar ik heb altijd wel graag een hond gewild. Daar moest de tovenaar even over nadenken. Was dat zijn liefste wens? Hij besloot dat hij graag de beste vriend van de oude man wilde zijn. En hij gaf voorgoed zijn toverkracht op. De volgende morgen, heel vroeg, verliet de oude man de schuur om verder te trekken. En de hond, die volgde hem. Namens Verve wens ik u hele plezierige feestdagen en een gezond begin van het nieuwe jaar. Een jaar waarin u hopelijk veel mooie verhalen beleeft, verhalen deelt en verhalen hoort. En misschien
wordt ook u dan geraakt door verhalen.